Toen de Volendamse band BZN gestopt was in 2007, richtte drummer Jack Veerman meteen een nieuwe band op, Mon Amour. Naast eigen repertoire speelt de band ook alle klassiekers uit de Palingsound-geschiedenis. Wij zochten ze op in het theater in Drachten. Jack Veerman, de grote baas van Mon Amour. En al een heel verleden achter je. Dan stopt BZN in 2007. Voor een aantal leden van BZN een mooie reden om met pensioen te gaan of het een beetje rustiger aan te doen. Maar jij dacht, laat ik eens een nieuwe band beginnen. Ja, maar ik was de jongst van de band op Carola na. En ik had zoiets van, wat moet je nou gaan doen? Ik kan ook niks anders. Dit is wat ik mijn hele leven, zeg maar vanaf mijn 20e gedaan heb. En muziek, dat is nog steeds elke dag, van 's ochtends vroeg tot 's avonds laat. Dat ik op bed ga, ben ik ermee bezig. Dus ik dacht, het laatste seizoen van BZN, dat was wel, dat bracht me wel op het idee dat ik met een band verder zou gaan. Want het verdriet elke avond in de zaal. En de mensen die afscheid namen, want elke avond was gewoon een finale. En begrepen de mensen echt van, dit is al de laatste keer. En ja, daar haalde ik toch wel uit vandaan van, hé, als ik nou met een nieuwe band dit ga doen, dan kunnen we in ieder geval de muziek, de mensen nog steeds van de muziek laten genieten. Wilde je zelf misschien ook een beetje een zwart gat voor zijn waar je eventueel in zou kunnen vallen? Ik ben meteen, zeg maar, de laatste maand dat we optraden met BZN, toen ben ik Linda tegengekomen. Linda, hoe ben jij bij Mon Amour terechtgekomen? Nou, dat zit zo. Ik was, Jack die woont naast de snackbar in Volendam en ik was daar even een patatje halen. En Jack die liep al met het idee om zo'n BZN Tribute Band op te richten. En ik liep toen langs bij Jack. Toen dacht hij van, hé, dat zou wel een goede zijn voor die BZN Tribute Band als zangeres. En toen heb ik het idee verteld. En toen zei ze meteen, ja, ik zou dat graag willen. Als je zo'n band begint, dan ben ik ervoor. Dus toen ben ik meteen, daarna dat het afscheid was in Ahoy, ben ik meteen deze band begonnen. The golden touch that reached me from your eyes was melting my heart and I fell for you. The moment you whispered yes, I love you. I sit and watch while shades are falling, and sadness creeps into my soul. But that's when I remember all the good times that we had. They make me feel so sad, those precious moments. The days in France we spent together, Paris la nuit, toujours l'amour. Oh, I still remember how it took me by surprise. The love light in your eyes, we both were singing La France, la vie en rose, vie d'amour et d'élégance. Comme une chanson, je me rappelle pour toujours le souvenir d'une ambiance. La France, la vie en rose, vie d'amour et d'élégance. Comme une chanson, je me rappelle pour toujours le souvenir d'une ambiance. Tells you a story
that little old lady McCory. She was living alone in a house made of stone, a living without fame and glory. She cared for the lost and the lonely, A heaven on earth for them only. with a wave of her hand, a lady, a friend, inviting you in Mr. Lonely. She was like a fairy out of heaven, Lady McClory. You and I living full of glory. We won't forget what you have done. Those were the days of John McClory. I got you, angel, just for the moon. Only in heaven, fame and glory. Now they call her Madame Amour. Those were the days of John McClory. I got you, angel, just for the moon. Only in heaven, fame and glory. Now they call her Madame Amour. The love we had, it makes me sad to tell us soon my ship will be on the way. To bring me home again and leave the good times that we had. I hear today you sail away and leave me here with nothing but memories. Tonight's our last embrace, and I won't see you anymore. Blown by the wind, my ship is coming through. Only the wind may bring me back to you. Then we make love like we always did before, just like tonight when you're knocking on my door. Ce soir, madame, Ce soir, mon cher, I'm gonna miss you night and day. Please stay, don't say
Hoe kijk jij nu terug op die BZN-tijd, die 40 jaar dat je daarmee op pad geweest bent? Ja, dat is het allermooiste op de kinderen na dan. Is dat het mooiste wat je als mens kan meemaken. Het is vanaf dat we succes hadden vanaf het liedje Mon Amour totdat we gestopt zijn. Dat was van 76 tot 2007. Is het één groot paradijs geweest voor een muzikant. En een aaneenschakeling van hoogtepunten. Alleen maar. Ja. Dus je hebt, eigenlijk maak jij zelf deel uit van die beroemde Palingsound. Ja, ik ben er deelgenoot van. Je bent eigenlijk een soort wandelend monument. Nou ja, kijk, ik was natuurlijk erg jong dat ik begon. En de eerste band was, toen was ik 15 jaar, dat was de band Alles. We hadden 1 hitje, Murdoch. En de Cats waren toen al groot in die periode. Die hadden natuurlijk al de grote hits. Maar er was zoveel muziek op Volendam. En ik heb in Alles 2 jaar gezeten. En toen ben ik in Progress gekomen. En nog een paar maanden in een andere band. En zo ging dat. Als je daar mee stopte, dan kwam er wel weer een ander bandje die je vroeg. Dus je hebt eigenlijk je hele leven op die drumkruk gezeten? Ik heb van mijn 14e tot nu nog ben ik bezig met drummen. Dus eigenlijk in die zin ook niet zo raar dat je dan na het stoppen van BZN door wilde met een nieuwe band? Nee, maar dat wist ik zeker dat ik iets ging doen in de muziek weer. Het is het mooiste wat er is. It played around with shadows on
your tender kiss upon my weary eyes. Had je na die BZN-tijd nog iets te vertellen, iets te ontdekken in de muziek waarmee je verder wilde? Of is het meer de magie van het op het podium staan? Wij zijn echt begonnen om echt die muziek uit te dragen. Echt BZN, een verlengstuk ervan. BZN bestond dan niet meer. Ik ben begonnen met Linda te vragen en we hebben een hele prachtige mooie band heb ik geprobeerd om uit Volendam het neusje van de zalm te krijgen. Het is één kweekvijver van artiesten, dus nou ja, en ik zag wel. En we zijn eigenlijk meteen al in het eerste jaar begonnen met ook een cd te maken. En heb ik de mensen in de band enthousiast weten te maken om ook liedjes te gaan schrijven. Dat is nog nooit gedaan. Wel goed kunnen spelen, maar nooit eens een keer geprobeerd. Nou, ik heb ze gestimuleerd daarin. En daar is een heel mooi album uitgekomen. We hebben een tweede album gemaakt en we hebben een derde album gemaakt. En we hebben nou net de vierde. We hebben een prachtige DVD gemaakt. Echt als BZN Tribute Band begonnen, eigenlijk. Maar dan gaandeweg komt er toch een beetje zo'n stemmetje in je achterhoofd van... we willen ook eigen dingen gaan maken? Ja, nou dat heb van begin af aan heb dat meegespeeld. We zijn er gelijk mee begonnen. En we hebben nou net weer een nieuwe single uit, Gypsy Girl. Dus we blijven er voorlopig nog even mee doorgaan. En wat wel bijzonder is aan die muziek van jullie, er zit nog wel altijd dat BZN-smaakje aan. Ja, maar ja, ik schreef natuurlijk heel veel muziek voor BZN ook. En we hebben dezelfde producer, of de arrangeur. Dat is Hans Ollestelle. Dus het gaat wel, altijd wel een beetje klinken zoals men gewend is. Maar ja, die mensen, de fans komen ook van BZN heel veel naar onze optredens. Wij vertegenwoordigen met onze band en onze muziek heel veel mensen. Waarom zou je anders doen als de mensen dit mooi vinden? In a land of hope and prayers, a little girl tried to make a change. Proud but humble, facing trouble, with the weight of the world on her shoulders, she carried on through the struggle. Step by step, little by little, was brave and yet so brittle. She even stumbled and fell, threw a coin into a wishing well. By a thread it was almost over. Little gypsy girl, stop crying. You don't have to be so frightened. Tomorrow will be a day. A new day, a different country, where she found peace and harmony. A second chance has been given for a time amongst the living. History was made and written. Little gypsy girl, stop crying. You don't have to be so frightened.
Over de dijk, je kroegen en de zee. En als je kijkt daaraan, de horizon ligt mijn dorp. Wat is nou voor jou als wandelende muziekdinosaurus het grote verschil met Mon Amour en BZN vroeger om daarin te spelen? Nou, dit klinkt eigenwijs, maar eigenlijk zijn wij... wij hebben een band met geen hits. Dus BZN was één groot hitfestival. Ja. Hitmachine, hoe je het ook wil noemen. Maar kwalitatief als band is dit eigenlijk een betere band. En waar zit dat eigenwijs, omdat individueel zit meer kwaliteit, meer talent nog. Ben je eigenlijk aan een tweede leven begonnen met de Mon Amour band? En dat wou ik even zeggen, we zijn veel knapper. Ben je aan een tweede leven begonnen met de Mon Amour band? Ja, nou ja, we hebben een uitstapje gemaakt. We doen nu 50 jaar Paling Sound. Dus we stappen in een tijdmachine. De mensen die naar onze optredens komen, die stappen zeg maar in een tijdmachine van 50 jaar geleden. Maken ze een tijdsreis mee en de muziekgeschiedenis van Volendam komt in die 50 jaar voorbij. En dat is ook hartstikke leuk om te doen. Dat we ook eens een keer niet alleen de hele avond muziek van BZN spelen, maar ook van de Cats. BZN natuurlijk, Jos Baker, Maribel, Jan Smit, Nick en Simon, de 3J's. Het is gewoon niet te geloven dat je een hele avond liedjes staat te spelen. Bijna 2,5 uur muziek met alleen maar hits uit Volendam. Ik zing dit lied voor jou alleen. Breng witte rozen voor je mee. O lieve oma, waar ik van hou. Van jou, van jou. Dan gaan we met z'n allen. Ik zing dit lied voor jou alleen. Breng witte rozen voor je mee. O lieve oma, waar ik van hou. Het is hier zo eenzaam zonder jou. Ik zing dit lied voor jou steeds weer. En droog mijn tranen keer op keer. O lieve oma, ik hou van jou. Van jou, van jou. Van jou, van jou. Van links naar rechts. Het ziet er ook zo leuk uit. Je komt erachter, vroeg of laat. Een goede vriend, een beste maat. Je hebt ze nodig, in het goede en in het kwaad.
bestaan is ons heel onaangenaam. Er wordt gevallen en meteen weer opgestaan. Ik heb vrienden voor het leven, gesteund door lief en leed. Wat een vriend aan mij kan geven, is zelfs niet aan besteed. Je hebt vrienden waarmee je kan lachen en waardoor je de tijd snel vergeet. Of een vriend die de pijn kan verzachten als je het even niet meer weet. Zonder woorden merk je snel, deze vriend begrijpt me wel. Goed vertrouwen is het enige dat telt. Zelfs een blik zegt genoeg voor die echte vriendenboel. Er wordt gelachen met z'n allen in de kroeg. Ik heb vrienden voor het leven, gesteund door lief en leed. Wat een vriend aan mij kan geven, is geld niet aan besteed. Je hebt vrienden waarmee je kan lachen en waardoor je de tijd snel vergeet. Of een vriend die de pijn kan verzachten als je het even niet meer weet. La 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 Je hebt vrienden waarmee je kan lachen en waardoor je de tijd snel vergeet. Of een vriend die de pijn kan verzachten als je het even niet meer weet. Niet meer weet. Kijk, ik kan dit wel. Ja. Dat het meer is. Dat pingel even. Ja, maar Ja. dat is nou wel heel hard. En het zegt ook wel iets over de veelzijdigheid van de Mon Amour Band. Want Ja. je begint als BZN Tribute Band, dan die eigen nummers. Dat is dan waar. een theatertour met Paling Sound materiaal, Paling Pop Historie. Wij hadden eigenlijk tot dan toe, toen we gingen repeteren, nooit Nederlandstalig gezongen. Dus dat was ook nieuw voor ons. En wat ook nieuw voor ons was, BZN-muziek is alles tweestemmig. En als je de Cats, liedjes van de Cats hebt, Lia of Why, of noem al die hits van de Cats maar op, dat is allemaal 4-5-stemmig. Dus dat was wel even een verandering. En dat ging niet zomaar. We hebben er een jaar en 5 maanden aan moeten werken om het zo te laten klinken zoals het nu vanavond klinkt. En dat viel niet mee. Want dan komt waarschijnlijk die bekende Volendamse drang naar perfectie wel een beetje omhoog. Ja. Maar dat heeft iedereen wel in zich. We wilden het wel doen, maar dan moet het ook echt top zijn. En dat klinkt gewoon... We hebben elk liedje evenveel aandacht gegeven. En ik moet zeggen, ik ben er zo trots op dat we dit gedaan hebben. En we horen het ook van iedereen. Het is gewoon geweldig. Nu ben jij een beetje de peetvader van de band, de oprichter, de godfather, hoe je het ook maar noemen wil. Hoe is dat voor jou om over het algemeen met, laat ik zeggen, jonkies om je heen te zitten nu in deze band? Dat zouden kinderen van mij kunnen zijn. Qua leeftijd. Sommigen zijn bijna 30 jaar jonger. Ja, maar dat is toch leuk om met jonge mensen te werken. Dat is weer eens een keer wat anders. En die hebben ook leuke ideeën. Geef je je collega's ook dingen mee? Misschien dingen uit het verleden die jij nu weer kunt gebruiken? Als we repeteren zeg ik, jongens, we kunnen beter zus doen. Want ik heb dat al die valkuiltjes en al die dingen heb ik natuurlijk al meegemaakt. En dat is wel luxe. Het is wel handig, hè? Zo'n man achter je, letterlijk en figuurlijk, Ja. die alles al een keer meegemaakt Ja, heeft. ja, absoluut. Absoluut. Is hij ook een beetje een beschermende vader naar jullie toe? Behoedt hij jullie voor dingen?
Nou, wij zijn ook wel een beetje eigenwijs, hè? Dus, Je neemt niet alles klakkeloos aan? We nemen niet alles klakkeloos aan, nee. Dat heb je natuurlijk wel vaak. Als iemand veel ervaring heeft, ja, dat heb ik al meegemaakt. Maar soms moet je dan even toch op een andere manier doen. Want dat is geweest. En nu ben je met nieuwe mensen bezig, weet je. Dus daar is best wel eens wat strijd over. Maar dat is ook wel gezond, toch? Maar dat moet. Het moet je kan niet even knallen in de oefenruimte. Tuurlijk. Dat heb je met je collega's ook. Ik bedoel, je moet sparren met elkaar. Het moet niet iets zijn van, ja, dat hebben we gedaan, dus dit doen we nu ook. Wat is bijvoorbeeld zo'n wijze les uit jouw muziekverleden? Die je geleerd hebt? Ja, nou ja, er zijn een hoop van die dingen. Maar kijk, als je met elkaar... Je moet leren. Ze hebben allemaal natuurlijk een muziekgeschiedenis achter de rug. Maar ik heb natuurlijk het allerhoogst meegemaakt. Al die jaren lang. En dat moest perfect zijn. Elke dag. Dus dat hebben we ook. We hebben een discipline onder elkaar. En we hoeven elkaar alleen maar aan te kijken. En iedereen weet wat hij dan bedoelt. En dat heb ik ze wel meegegeven met repeteren in het begin al. Van jongens, strak spelen. Lekker dat het dynamisch gaat klinken. En met elkaar muziek maken. We zijn met z'n zevenen. En ja, dan gaat het ook echt top klinken. such a feeling that words can describe. Even though you should know, if you're wondering, you are the song of my life. Music makes the world go round, round and round it goes. Always being on the road, it's the only life that we know.
Nou, Linda en Peter, het is een paar minuten voor de show. En dan mogen jullie weer met Mon Amour de Sterren van de Hemel spelen. Hoe zijn jullie ooit bij Mon Amour terechtgekomen? Ik liep bij Jack langs bij zijn huis uit de snackbar. En toen dacht hij, hé, daar loopt Linda. En toen liep hij met dat plan van die BZN Tribute Band. Toen dacht hij van, dat zou wel een goede zangeres zijn voor die band. En hij had me wel eens gezien bij het koor waar ik vroeger het zong. is bij jou ook het klassieke verhaal, altijd gezongen. Ja. Dus in Volendam pluk je echt letterlijk en figuurlijk in dit geval het talent van de straat. Ja, dat denk ik wel, ja. En als dan zo'n Jack Veerman op je afkomt, Jack die toch een status heeft met zijn BZN-verleden. Ja. En die vraagt je voor zijn band. Ja, dat vond ik een hele eer. En ik kende Jack ook al wel, dus ik had al wel eens wat opgenomen ook. En met hem en met Jan Tuyp, zeg maar, van BZN. Dus, maar ja, natuurlijk een eer. Weet je, iemand die al zo lang bezig is, die dan vraagt of jij in zijn band wil zingen. Ja, wie wil dat nou niet? Dus, maar dan komt hij met het plan voor een BZN Tribute Band. Ja. Had jij zelf wel iets met die muziek? Ja, ik ben ermee opgegroeid. Ik ging vroeger zelf met mijn ouders naar de concerten. Dus zeker 1 keer in het jaar. Dus Carola was weer een kennis van mijn moeder, zeg maar. Dus ja, dat is met de paplepel ingegoten. Dus ik ken alle liedjes. Elke dag dat ik de haven niet heb kunnen zien, is voor mij een verloren dag. Lopen langs de kade waar een visser mij begroet, in dit dorp voel ik me goed. Van Volendam, voor jou zing ik mijn mooiste lied. Over de dijk, die het kroegen en de zee. En als je kijkt daaraan, de horizon ligt mijn dorp, mijn Volendam. Vers gerookte paling uit een oude rokerij waar men altijd voor terug zal komen. En op het voetbalveld wordt onze plaatselijke held hier net weer wit. Die week bemint. Van Volendam, voor jou zing ik mijn mooiste lied. Over de dijk, je kroegen en de zee. En als je kijkt daaraan, de horizon ligt mijn dorp, mijn Volendam. Af en aan toeristen die de dijk weer overgaan, met een foto in oude klederdracht. Lopend langs de winkels, souvenirs aan elke kant, het mooiste dorp van Nederland. Van Volendam, voor jou zing ik mijn mooiste lied. Over de dijk, je kroegen en de zee. En als ik kijk daaraan, de horizon ligt mijn dorp, mijn Volendam. Van Volendam, voor jou zing ik mijn mooiste lied. Over de dijk, je kroegen en de zee. En als ik kijk daaraan, de horizon ligt mijn dorp, mijn Volendam. Mijn Volendam. En hoe kwam jij erbij, Peter? Nou, dat is een heel ander verhaal. Jij bent er iets later bij De gekomen. Mon Amour Band die bestond al een aantal jaren. Johan die ging weg. Die kon het niet meer combineren met zijn werk. Ja, en ik weet nog goed, ik reed terug van mijn werk naar huis en de telefoon ging. In mijn busje reed ik toen. En ik kon het nummer niet. Ik dacht, ja, goeiedag, ik ben Jack Veerman. Weet je wie ik ben? Ik zei, nou ja, eigenlijk niet. Een beetje dom natuurlijk. Maar ja, en toen vroeg ik dus of ik zanger wilde worden van de Mon Amour Band. Ja, en daar moest ik natuurlijk wel erg over nadenken. Dus ik bel hem terug daarna. Ik zeg, ja,
Ja, ik weet het eigenlijk nog niet. Hij zei, weet je wat, ik kom bij je langs. Ik was nog niet thuis of Jack zat alweer bij mij aan tafel. Hij wilde dus gelijk. Ja, ik heb er wel even over nagedacht, maar ja. Waar moest je over nadenken? Nou ja, het was een hele stap. Ik bedoel... Wat deed je tot die tijd? Nou, ja, ik ben gewoon stukken door, dat ben ik nog steeds. Maar ja, je krijgt er wel wat bij. Ik was wel altijd aan het zingen nog op feesten en partijen. Dat stopte dan natuurlijk, maar dat terzijde. Maar ja, ik moest wel nadenken, het was ook een heel ander genre voor mij. Maar ik heb het toch gedaan. Just stand up, get out your seat and get out on the floor. Shake your legs and loosen up if you like to move it. Catch the feeling, turn it up and let the rhythm flow. If you feel like singing, you can sing among the crowd. Swing your hips and let the rhythm be your guiding light. Come on everybody, move your feet or tap the ground. Don't just stand up, snap your fingers, clap your hands real loud. Take my hands and make your body move. Take this chance to get into the mood. Don't hold back that feeling, let yourself go. Sing and dance, let's jump into the groove. Kill the lights and keep it tight, the temperature is rising. Sing into the night and keep the light of love shining. Come on everybody, move your feet or tap the ground. Don't just stand there, snap your fingers, clap your hands real loud. Take my hands and make your body move. Take this chance to get into the mood. Don't hold back that feeling, let yourself go. Sing and dance, let's jump into the groove. Take my hands and make your body move. Take this chance to get into the mood. Don't hold back that feeling, let yourself go. Sing and dance, let's jump into the groove. Don't hold back that feeling, let yourself go. Take my hands, let's jump into the groove. Take this chance, let's jump into the groove. Sing and dance, let's jump into the groove. A memory of a smile that will never leave my mind. En toen zaten jullie in een band met een man die zijn sporen verdiend heeft in de muziekgeschiedenis. Hoe is dat om met zo'n man in een band te zitten die alles al meegemaakt heeft? Ik weet niet hoeveel gouden platen aan de muur. 100 keer de wereld rond geweest Ja, dat is. was- Records op zijn naam. Voor mij natuurlijk nog veel erger, want hun speelde natuurlijk al een jaartje of 4. En ik weet nog goed, mijn eerste optreden. Je wordt gewoon in het diepe gegooid eigenlijk, weet je. Ja, ik ben toch wel dat eerste optreden vergeet ik niet snel. En dan sta je daar natuurlijk gerepeteerd voor je leven in. Ja, dat was gewoon helemaal top.
Ik dacht, dit heb ik even gedaan. Maar ja, toen begon het pas natuurlijk. Wat hebben jullie geleerd van een man als Jack Veerman? Die al zo'n staat van dienst heeft. Dat betreft, jullie komen nog maar net kijken natuurlijk. Ja. Ja, ik weet niet. Wat heb je geleerd? Ja, een hoop dingen, ja. En meer met de theaters en zo. Kijk, wij traden altijd al wel op. En natuurlijk niet op dat niveau van BZN. Maar je bent altijd al met beentjes in de weer en je repeteren. Dat blijft eigenlijk allemaal wel een beetje hetzelfde. Maar het is meer, zoals je nu in een theater staat. Daar had hij van tevoren ook al echt tegen ons gezegd. Weet je jongens, dat is echt heel anders. Dat gaan jullie nog meemaken. En de akoestiek en de mensen die rustig naar je zitten te kijken. Weet je, het is natuurlijk heel anders dan als je in een feesttent speelt of in een kroeg. Weet je, waar de mensen gewoon een beetje dronken zijn en niet zo luisteren. En daar heb ik wel ook wel veel van opgestoken. Dat hij zei van, ja, hoe dat dan zou zijn, zeg maar. Time is on our side, more than meets the eye. You walked into my life and turned my world around. I took a chance when you held out your hand. It's the sudden change in plans, falling in love again. Love's divine. It never crossed my mind. Just a little melody, a song for you and me. Feel it everywhere. There's music in the air. Sing, dance and play along as the drums carry on. Wat is voor jullie dat doel? Waar willen jullie naartoe met de Mon Amour Band? Ja, ik vind het eigenlijk al top waar we nu mee bezig zijn. Het is, jij vertelde dat net ook al, het is naast ons werk. Dat je dan Ja, want jij bent stucadoor, jij bent makelaar, Linda. Ja, lekker druk. soms wel moeilijk te combineren, Ja. maar Ja. en dan hier te mogen staan. Het is, wat moet je nog meer eigenlijk? Het is gewoon, weet je wat gewoon zo leuk is nu? Dat we gewoon met de tour, we hebben gewoon hele goed gevulde zalen.
En dat was in het begin best wel moeilijk, weet je. Je moet natuurlijk iets opbouwen. En we merken nu dat wordt steeds beter. En als je dan zoveel speelt met een mooie show en de theaters zijn goed gevuld en de mensen zijn enthousiast. Ja, wat kan je eigenlijk nog meer wensen? Weet je, ik hoef niet dag in dag uit of weet ik veel, miljoenen platen te verkopen of zo. Dit op het podium staan, dat is het gewoon. Ja, misschien zoals Jack dat al zei, een grote hit. Ja, dat zou ook wel een Daar keertje droom ik leuk toch zijn, altijd ja. van. Dat zou wel leuk zijn, ja. Te ervaren. Nou, hoe het dan weer verder gaat, weet je ook Ja. niet. Maar dan hebben we meteen een probleem, want dan zit je weer met je bedrijf. Ja, dat zeg ik, en dat zeg ik. dan weet je niet meer wat je dan denk je, oh, wat gebeurt er nu? Maar zijn er misschien ook nog in de toekomst dingen van jullie te verwachten waar we nu misschien helemaal niet aan denken? Of stiekeme wensen? Je bijvoorbeeld het stevige rockpad opgaat, ik noem maar wat. Daar ben ik al geweest. Ja. Of misschien wel iets dat ik wel eens denk, zoals we nu ook Nederlandstalig zingen. Iets Nederlandstalig, maar dan voor mij persoonlijk bijvoorbeeld een beetje in de richting van de 3J's. Dat vind ik zo mooi. Weet je, mooie teksten en mooie arrangementen. Dat lijkt me ook nog wel eens wat, zoiets. Gewoon een uitstapje. Wat als we een beetje kijken naar jullie geschiedenis, die nog niet zo heel erg lang is. Zo heel erg lang bestaat Mon Amour niet. Toch al best een stapeltje albums uit, succesvolle concertprojecten. Dus we kunnen best nog wel dingen verwachten. Dus dat een Nederlandstalig album à la de 3J's. We zijn nog zou lang best niet eens klaar. Ja. Ja, ik hoor dat nu voor het eerst. Hè, dus Nou, dat zeg ik ook nu zo van dat ik denk van uit mezelf, zeg maar. Weet je? Ik weet het niet. ja. Of gewoon gaan we grunten. Is dat meer in jouw straatje, Peter? Nou, ook niet hoor, nee. Nee, maar dat Nederlands Maar heb spreekt jij- mij ook wel aan eigenlijk. Ik wou zeggen, heb jij nog wensen of ideeën? Ja, ideeën. Ik zeg al, waar we nu mee bezig zijn, daar gooi je alles in wat je hebt. Ja, we zien wel wat er komt. We zijn nog niet klaar, laat ik het zo zeggen. Lekker genieten. Lekker zo doorgaan. Ja. Ja. Ik kon me nooit verbeelden dat ik ouder worden kon. Vertrouwde taferelen als grasveld in de zon. Ik zie mezelf nog scoren in het kleine houten deur. Daar werd geluk geboren, daar waar ik het nog steeds voel. In mijn dorp, door de kerk en de werklui worpen, wist ik maar hoe en waarom de toekomst beheeld overal. In mijn dorp, jouw dorp, of de zon schijnt of dat het koud wordt. Morgen stel je geen vragen, zolang je vandaag zeggen kan. Ik ga nooit meer weg uit Volendam. Naar een land in Amerika, trek mijn hart het niet meer. Ik ga naar huis. Dat iemand ooit emigreerde hier vandaan, ben ik niet thuis. In mijn dorp, door de kerk en de werklui worpen, wist ik maar hoe en waarom de toekomst mijn jeugd overnam. In mijn dorp, jouw dorp, of de zon schijnt of dat het koud wordt. Morgen stel je geen vragen, zolang je vandaag zeggen kan. Ik ga nooit meer weg uit Volendam. Buiten waait de wind, de frisse wind is er voor jou. De goden goed gezien, als jij maar op jezelf vertrouwt. 2 maanden lang zaten we bij de pakken neer, zonder reden, want de oorzaak wisten we niet meer.
Daniel Metz, toetsenist, accordeonist, trompetist en nog een heleboel andere dingen. Bespeel jij bij Mon Amour? Ja, klopt. En de enige niet-Volendammer bij de band. Ja. Jij komt van Ameland. Ik kom al heel van Ameland, ja. Hoe kom je dan zo in dat bastion Volendam terecht? Ja, nou het was zo dat, ik weet niet meer precies het jaar, maar het jaar voordat BZN afscheid nam, speelden ze met BZN op Ameland. En daar zag Jack mij spelen met mijn oude band Gang is Alles. En toen moest ik mijn nummer inleveren. Hij was onder de indruk blijkbaar. Blijkbaar. Ja. Hoe is dat dan als je zo'n telefoontje van iemand krijgt, toch een grote naam uit de nederpop, die jou dan belt van kom je bij mijn bandje? Ja, dat is wel even een dingetje. Ja, ik was helemaal beduust er eigenlijk van. Dat had ik natuurlijk nooit verwacht. En het is een mega mooie kans natuurlijk als je zoiets te horen krijgt. Ja. En hoe hou jij je als Amelander staande tussen die Volendammers? Kun je daar een beetje tussen komen? Jawel hoor, mentaliteit is wel een beetje anders. Ze zijn wat directer dan bij ons op Ameland. Dus dat moest misschien wel een beetje wennen. Maar ik heb verder hartstikke leuke collega's. Het is altijd fijn werken. Ik kan goed met de bandleden opschieten. Inmiddels met de families en met de crewleden van hier. Dat is allemaal dik in orde. Tegenwoordig richten jullie je vooral op de Palingsound. Ja. Wat is jouw eigen favoriete Palingsound klassieker? Wat is mijn favoriete Palingsound? Ik vind denk ik de Lia en Why spelen wij. Dat vind ik echt wel machtig om te spelen. Van de Cats. Ja, van de Cats.